wij door Pekela, Klaarsina, Veen en Rode. Ze noemen ons de motormuizen uit het land van Watje. Want bij ons op de boerderij verdien je nog geen kwartje. Het werken op de boerderij, daar ben je soms wel zat. Wij hebben een nieuwe hobby met de motorfiets op pad. Maar na het werken op het land, dan melken wij gouden koeien. Dan pakken wij onze BSA om daar wat mee te stoeien. Wij hebben ook een motorpak, dus helemaal van leer. En zet wij ook de helm nog op, dan ken je ons niet meer. Dus hul je motors in de straat, dan hoef je niks te vrezen. Dan denk maar rustig bij jezelf, dat zal blijken.